Il est mon sauveur, il est toujours le même. Jésus ne change, chantons alléluia. Jésus ne change pas, alléluia. Ik vaar Pieter, maar hij druk is. Oké. Hij doet weer, hij zei voor mij, hij houdt van een goed wat lager bij. Maar ik wil niet snoep wat misschien aan het doen, en die vreet is, wat hij in aan het. Ons gaan nou daar is die bootjie. Die afgelopen klompie daar het ons allemaal uit ons by Noordblinder gevat, wat daar rond is, oos van Noordblinder daar in die korde. En toe gister en eergister het ons hier by Britannia Blinder meer in die diep gevat, maar ons gaan nou miskien maar hier rond kyk, dan sal ons maar kyk daar waar die kote die vis het. Maar die vis het een sterk, so hy swem hele wêreld vol. Die meeste van die bote het gister en eergister nog die vis daar so by Britannia Blinder gevang. So ons gaan nou die meeste treffer, die meeste skyte gaan nou soet, so dan gaan ons gaan nou daar kyk. Ik heb nog nooit in mijn leven zo ver als stuk opgetrekken. Kom je naar buiten? Kom, leen maar aan, leen buiten maar. Kijk, ik maak niet. Ik zei niks. Nou, want ik was een nek voor die. Under the watchful eye of the skipper, a day of fishing on the Emily Marie starts drawing to an end. Although there's a lot of laughter and banter, this is no joyride, it's work and business. Why else would these two men take the risk to venture 8 nautical miles out to sea with only a 15 horsepower engine? And why else would Edward Groenewald fish until his hands bleed day after day during the so-called snook season? Of course it's about the snook itself, an iconic West Coast fish. But the really important question is asked and answered only once the crew is back in the harbour. Hallo! Wat was die prys?